Nou, de laatste vlog waarin Martijn zijn ervaring deelt van zijn ontmoeting met Jezus, die heeft heel wat tongen losgemaakt. En de een vond het echt super arrogant van mij om het te plaatsen of van Martijn om het zo te interpreteren. De ander die zegt van nou, het was echt het laatste stukje wat ik moest horen om nog in mijn eigen kracht te gaan staan. Dus de reacties die zijn heel divers. Waarvoor heel veel dank, want er is ook heel veelvuldig gereageerd. Kijk, het is Martijns ervaring en ervaringen zijn niet overdraagbaar. En omdat Martijn het heeft meegemaakt en het vertelt, is het nog niet, ik kan het begrijpen, ik kan het invoelen, maar het is niet mijn ervaring. Maar het valt wel voor mij in de context van een aantal eigen ervaringen en daar wil ik ook nog een paar van met je delen. De eerste die gaat over channelen. En nou wil ik over channelen zeggen dat ik dat zelf niet kan en dat ik altijd heel grootste bewondering en respect heb voor mensen die dat wel kunnen. En ik ken er best wel een aantal die dat doen en kunnen. Een tijdje geleden had ik contact met een vriendin van me en we zaten een kopje thee te drinken en zij vertelt over haar ervaring van die ochtend. Ze had contact met engelen en meesters en dat is voor haar dagelijkse kost. Dus zij vroeg van nou, wat gaan we vandaag doen? En het antwoord wat er kwam was van nou, wat wil jij doen? Nou, ze was daar zo van, ze vond dat zo mooi en ze was er ook zo van haar apropos. En ik zeg nou, precies dat feit dat je er door van je apropos bent, laat mij zien dat je primaire focus niet bij jezelf ligt. En dus je focus is naar de andere kant, naar de engelen, naar de meesters, van goh, wat doen zij, wat willen zij? En dan richt ik mijn leven daarop in. Ik zeg, dat is eigenlijk wat ik zie bij de meeste mensen die ik ken die channelen over een langere tijd. Dat er uiteindelijk de gerichtheid naar die andere kant zo groot is dat hun eigen licht steeds meer dooft. Andere ervaring die ik met je wil delen, dat is met een. Ik had ook een gesprek met een Nederlands bekend medium. En dat was in het begin van de gesprekken die ik met Martijn voerde. En dus we hadden het daar zo over en zij kende Martijn niet. Dus ze zegt op een gegeven moment van nou, ik zal eens even invoelen. Dus ze gaat naar binnen en ze maakt contact met de andere kant. En nou, dat doet ze even een minuutje of zo. En doet ze de ogen weer open. Zegt ze tegen me van nou, ik voel er niks bij. En de andere kant ook niet. Kijk, een paar jaar geleden nam ik alles aan wat er uit de monden kwam van mensen die channelden. Die boodschap die vond ik van zulke hoge waarde. En ja, en dat ging eigenlijk vaak boven mijn eigen perceptievermogen. Dus ik had zoiets van, nou, dat moet wel goed zijn. Had ik dat nu nog gedaan, ja, dan had ik gewoon een rood kruis gezet door de gesprekken met Martijn. En was ik daar verder niet op ingegaan. En dus dat toont mij ook aan dat de boodschappen die van die kant komen, dat die gewoon niet altijd zuiver zijn. En ook al zijn mensen nog zo bekend en ook al is het medium nog zo betrouwbaar en zuiver. Want ik heb een gesprek meegemaakt van iemand waar Martijn bij was. En die ervaring wil ik ook met je delen. Die man die had de beschikking over een apparaat dat een potentiële gamechanger is. En een gamechanger in de zin van, als je dat apparaat, als je daarmee mensen behandelt die een of andere ziekte hebben, het meeste verdwijnt als sneeuw voor de zon. Nou, zo'n potentiële gamechanger, daar kleven natuurlijk ook allerlei gevaren aan van mensen die niet willen dat dat in de wereld komt. Dus die was daar mee aan het spelen met de gedachte van nou, wat kan ik ermee, wat moet ik ermee, wat voel ik erbij, dus ga ik dit in de wereld zetten ja of nee. Hij had die dag ervoor een reading gehad, dat was echt een geweldige reading, zei hij. Hij had allerlei dingen over zichzelf te horen gekregen die man of vrouw niet kon weten en die zijn eigen verleden voor hem in een heel begrijpelijk perspectief plaatste. En wat hij ook te horen had gekregen was dat hij zelf een heel krachtig healer was en dat het de bedoeling was dat hij dat in de wereld zou gaan zetten. Nu had hij terloops ook nog een opmerking gekregen over nou, dat apparaat van je, zou ik verder niks mee doen. Het is de bedoeling dat je jezelf als healer in de wereld gaat zetten. Kennelijk had hij toch second thoughts, want hij vroeg Martijn van nou, wat denk jij ervan? Dus Martijn die zegt van nou, ik denk dat het niet voor niets is dat apparaat op jouw pad is gekomen. En dat jij een hologram vertegenwoordigt, wat ook sterk genoeg is om dat te dragen. En dat is nogal wat om zo'n soort apparaat de wereld in te brengen. Martijn die zegt tegen hem van nou, en dus hij legt wat uit over mind control. En dat mind control via channelen, gewoon
technisch wetenschappelijk kan. Dus in de jaren 60 of iets dergelijks is al de voice-to-skull methode uitgevonden. Dat betekent dat, dat mensen gewoon kunnen praten tot andere mensen. En dat channelen ook eigenlijk gewoon praten van andere mensen is. En dat inlichtingendiensten dit doen, dat allerlei soorten van en maten van spiritualiteit daarmee is beïnvloed. En dat in zo'n reading, en dan kan het medium loopzuiver zijn, dan kan de intentie loopzuiver zijn. En dan kun je zeg maar allerlei dingen te horen krijgen die je in het zadel zetten. In de zin van het begrip van wat er in je leven aan de hand is. Het kan positieve gezondheidseffecten bevorderen. En toch kan er een subliminal in zitten uit nou, waar het dan ook maar vandaan mag komen. Die je weghoudt van iets van een wezenlijke stap op je pad. En dat zijn, vaak heeft dat dan te maken met game changers of dat je werkelijk in je eigen kracht komt. Ja, en ik heb deze vlogs met je gedeeld om mijn ervaringen met je te delen over wat ik heb meegemaakt in wat Martijn heeft meegemaakt in dit spectrum. En dat ik dus voorheen alles wat van die kant kwam klakkeloos aannam. En inmiddels best wel wat kanttekeningen daarbij plaats. En dan heb ik ook gezegd dat de integriteit van de mediums vaak heel hoog is. Dat de waarden van de healings vaak heel hoog zijn. En dat ik het toch in het kader van een matrix, uit die matrix stappen, wel wat kanttekeningen bij kan plaatsen. In de commentaren heb ik af en toe ook gezien dat mensen zeggen van nou, ik heb gewoon ego-stukken van je gezien. Nou, dat klopt, want ik heb nog hartstikke veel ego. En ik pretendeer met dit blog van de Unmatrix ook helemaal niet dat ik dat niet heb. Of dat ik uit de Matrix ben. Of dat ik dat kan. Maar ik vind het wel interessant om te onderzoeken waar die grenzen liggen en hoe ik daar zelf mee kan spelen. Dus dat is wat ik in dit vlog doe en dat is wat ik graag met je deel. Ik had je ook nog een update over het eten beloofd. Nou, ik denk dat 2 weken geleden zat ik op een dag of 50. En toen was ik 's middags op de markt in de stad met mijn dochter. En mijn dochter vroeg om een vers shootje. En toen dacht ik van nou, hoe gezond kan het zijn? Ik ga ook even een keertje een vers shootje nemen. En dus dat heb ik genomen. Nou, de after-dinner dip die ik daarna kreeg, die was overweldigend. Dat was echt veel erger dan dat ik normaal een patatje neem en dan de after-dinner dip. Nou, deze verse jus die gaf een veel grotere after-dinner dip. Achteraf had ik natuurlijk kunnen weten dat er zoveel suiker in zit en dat ik dat helemaal niet meer gewend ben en dat het teweeg brengt. Maar ik had dat genomen. Ik denk nou, dan, nu ik al toch al heb gezondigd, denk ik van nou, ik heb zin in nog wat. En dus toen heb ik een bloemkoolburger gemaakt met een rasje bloemkool en dan doe je er een eitje door en dan bak je dat als een soort burger. Doe je er een zelfgemaakte guacamole overheen met avocado en lekker knoflook en dergelijke en daar overheen een eitje. Nou, ik heb er van genoten. Hij was goddelijk. Maar de after dinner dip die ik toen kreeg, die was echt gigantisch. Ik kon mijn ogen gewoon niet meer open houden. En ik ging 's avonds om 7:30 even op bed liggen. Ik denk, nou, ik ga even een half uurtje liggen. En ik moest er nog 2 uur rijden naar Amsterdam. En ik werd om 2:30 s'nachts wakker. Dus dat was, dus dan hoefde ik ook niet meer te gaan. Maar ik had wel zoiets van, nou, zo'n hoge gevoeligheid voor eten, vind ik, mag wel iets minder voor mij. En ik vind eten ook gewoon hartstikke lekker. En het is natuurlijk ook gezellig. Dus ik ben wat vaker een biologisch soepje en of een avocado gaan eten. Dat is qua smaak hartstikke goed bevallen. Maar ik merk wel dat als ik dat eet, dan vind ik het hartstikke lekker. Maar ik zou verwachten ook echt een goede groene biologische soep. Dat ik daar dan energie van krijg. En naast dat het heel lekker is en het ook gezellig is, merk ik toch dat het me energie kost in plaats van oplevert. Als ik echt vast, ja, dan voel ik echt een soort warm vuur van binnen af en toe in mijn maag en een helderheid die ongekend is. En dus feitelijk is het eten, dat doet af aan de kracht die ik voel. Maar ik vind het ook oké, want ik voel me nog steeds heel krachtig ook als ik wel eet, zeg maar. Het is alleen nog krachtiger als ik niet eet. Dus ik blijf een beetje zo doorgaan, dus ik noem ook niet meer dat ik echt vast, maar ik eet wel heel weinig.
En het schijnt ook dat ons lichaam veel beter gedijt op te weinig voedsel dan op te veel. Nou, dus ik doe een beetje waar ik zin in heb. En dan niet echt. Hè. Ik heb dat interview met Julie ook gedaan. En zij eet dan ook chocola of vlees of doet alles waar ze zin in heeft. Ja, daar sta ik niet. Ik eet dan wel echt dat ik denk van nou, ik wil gewoon goede dingen in mijn lijf hebben. En groene groentes, groene soepen, een avocado. Ik heb een paar van die tomaatjes gegeten. Dus dat is het dan ongeveer wel. Dus eigenlijk gewoon geen suiker en geen onbewerkte of geen bewerkte dingen. Ja, dat vind ik heerlijk. Ja, dus geen pretenties, gewoon open delen. En als je dat nou waardeert, doe dan toch even dat duimpje op YouTube. Wil je meer van die video's zien, kun je op de nieuwsbrief abonneren van Earth Matters of op het YouTube kanaal van Earth Matters. Dankjewel voor het kijken en ik zie je graag aan de andere kant.